de Remote Military March 2024 van het Finse bedrijf Varusteluka. Nou, vandaag gaan we lekker aan de wandel, meters maken. Ja, het is de bedoeling dat je lekker op pad gaat marsen met je uitrusting. En ja, wat ik al aangaf, dat je meters gaat maken. Dit evenement vindt plaats tussen 26 en 28 april. Ja, vindt plaats op een locatie naar eigen keuze. Vandaag is het zaterdag 27 april. En ja, ik heb er zin aan. Nou, je hebt 3 divisions, dus 3 soorten smaken waar je aan mee kan doen. Namelijk de Open Division, dat is met kleding naar keuze, schoeisel naar keuze. Ja, dat is waar ik vandaag aan mee ga doen. Nou, dan heb je de Military Division, dat is met gevechtstenu en hoge schoenen. Nou, last but not least, dan heb je nog de Recon Division. Dat is de militaire division met een overnachting erbij. Dus je verplaatst eerst de afstand heen, gaat daar overnachten en de volgende dag verplaats je die afstand weer terug. Nou, ik ben geen actief dienend militair meer of reservist. Ja, dus ik ga niet in GVT lopen, in gevechtstenu. Dat is hier in Nederland niet toegestaan. Dus dan hou je nog 1 smaak over en dat is de Open Division. En daar ga ik vandaag lekker aan meedoen. Nou, voor elke division geldt een minimale bepakking van 10 kilo. Van start tot eind. Nou, het weegmoment. Ik heb voor mezelf veiligheid ingebouwd. Dat ik in ieder geval die 10 kilo aan uitrusting meeneem. En voedsel en water niet meereken. Dan zit ik in ieder geval goed. Ik heb een paar blikjes bier mee voor onderweg. Ik heb 4 liter water mee. En wat te knagen voor onderweg. Dus die rugzak die wordt vanzelf minder zwaar. Nou, de locatie en de route bepaal je helemaal zelf. Nou, de route dient deels verhard en deels onverhard te zijn. Je hebt 2 afstanden waaruit je kan kiezen. Dat is 25 kilometer of 50 kilometer. Nou, dit zijn beste afstanden. Onderschat het niet. Als 25 kilometer beter bij jou past dan 50 kilometer, geen enkel probleem. Varusteluka heeft er geen tijd aan verbonden. Het is ook geen wedstrijd, dus geen prestatiedrang. Je doet het puur voor je eigen plezier. Om lekker op pad te gaan met je spulletjes, je rugzak. Om te genieten van de omgeving en om meters te maken. Nou, ik ga vandaag lekker rustig aandoen. Maar ik ga wel voor die 50 kilometer om mezelf lekker te prikkelen. Ik heb daar zin in. En ja, genoeg gepraat. Ik ga aan de wandel. Wil je meer informatie over dit evenement en hoe dit tot stand is gekomen? Dan verwijs ik je door naar de link in de beschrijving van deze video. Marsen met bepakking, een basisvaardigheid van elke militair. Nou, heb je ooit gediend, dan zul je hier positieve en negatieve herinneringen aan hebben. Ik kan me bijvoorbeeld toch heel goed een knakmoment van mezelf herinneren. Nou, marsen, verplaatsen van A naar B te voet, wordt in militaire dienst ook wel VTV genoemd. Verplaatsen te voet. Nou, dit is al zo oud als dat er legers zijn. Denk aan de Romeinen. Die vroeger al van A naar B verplaatsten door middel van een mars. Nou, het doel van een mars is dat je tijdens en na de mars nog steeds inzetbaar bent. Gevechtsgereed, oftewel dat je het gevecht nog steeds aan kan gaan. Nou, marsen is een goede manier om jezelf fysiek fit te houden. Het is ook een goede manier om te kijken waar je grenzen liggen, zowel fysiek als mentaal. Nou, mentaal, vooral met langere afstanden,
kun je een bepaalde rust in je hoofd creëren. Maar naarmate die afstanden groter worden en het gewicht van je rugzak drukt flink op je schouders, dan kun je jezelf behoorlijk tegenkomen. Nou, marsen is dus puur een verplaatsing van A naar B met de benenwagen. Nou, wat er bij mij nog zo is ingegoten van mijn tijd als militair, is dat dit zo snel als mogelijk dient te worden uitgevoerd. Nou, in militaire taal noemen we dat stompen. Nou, die tijd is voor mij geweest. Ik wil bij deze benadrukken, ik ga niet stompen. Ik doe dit tenslotte voor mijn lol. Verrusten lekker heeft er ook geen tijdslimiet aan gegeven. Het is ook geen wedstrijd, geen competitie. Dus ik doe gewoon mijn ding. Ontspannen. Ik heb de nodige rustmomenten ingepland voor een bakkie. Cheers. Om te marsen hoef je geen atleet te zijn. Heel veel zit tussen de oren. Nou, de beste manier om te trainen voor een mars is door te marsen. Maar een mars is afhankelijk van een aantal zaken. Namelijk de afstand, het gewicht van de rugzak, het tempo en het terrein waar je door verplaatst. En eventueel bijkomstige weerselementen waar je mee te maken gaat krijgen. Dat zijn allemaal zaken die hebben invloed op je mars, op je verplaatsing. Het is wel zaak dat er in sommige dingen een goede opbouw zit als je hieraan begint. Blessures. Nou, denk hierbij bijvoorbeeld aan een knieblessure, enkels, Achillespees, rug. Maar goede buik- en rugspieren helpen je om het gewicht van de rugzak te kunnen dragen. Nou, goede beenspieren helpen je natuurlijk ook heel erg hierbij. Schoeisel. De meest belangrijke factor als het gaat om marsen, VTV'en. Heb je slecht schoeisel, dan breek je af, ook al ben je fysiek fit. Het dragen van de juiste sokken is al net zo belangrijk. Het vermindert frictie rondom de voet. Goede sokken zorgen voor minder schuren en blaren. Kleding. Draag comfortabele kleding geschikt om in te lopen. Seizoensafhankelijk. Dress in layers en ventileer daar waar nodig. Voetverzorging. Naast de eerste hulpspulletjes is het belangrijk dat je zaken meeneemt om je voeten te verzorgen. Natte doekjes om je voeten te reinigen. Klein handdoekje om je voeten te drogen. Wat blarenprikkers. Alcoholwipes. 5x5 gaasjes. In het ernstigste geval tape. En een schaar. Wat ook belangrijk is als het gaat om een stukje voetverzorging. Dat is dat je van tevoren, voordat je begint met marsen, je teennagels knipt. Dus hou die kort. Nou, en tijdens het marsen, tijdens de rustmomenten bijvoorbeeld, dat je een sokkenwissel laat plaatsvinden. Rugzak. Nou, het is een Finse militaire mars. En tijdens dit evenement draag ik dan ook een Finse militaire rugzak. Nou, dit is een 30 liter rugzak. En in militair perspectief wordt dit ook wel een patrolbag of een grabbag genoemd. En als dayhiker wordt dit wel een daypack genoemd. Nou, hoe meer gewicht je in die rugzak stopt, des te belangrijker is de heupband, etc. De juiste afstelling en het juist bepakken van je rugzak is erg belangrijk om schuurplekken, pijntjes en rugklachten te voorkomen. Dus zorg voor de juiste balans.
VTV kan heel makkelijk gecombineerd worden met een kaart en kompas. Nou, dan wordt het een KAKO, kaart- en kompasoefening. Een normale VTV vereist weinig oriëntatie, maar misschien is de route niet zo duidelijk aangegeven als dat je dacht. Draag daarom een kaart met de route erop, zodat je zeker bent dat je de juiste richting op verplaatst. Helemaal individueel, zoals ik nu, is het zaak dat je ten alle tijde weet waar je jezelf begeeft en waar je naartoe gaat. Als militair behoort het ook tot de basisvaardigheden. Ik gebruik mijn GPS als een referentiemiddel, plus ik houd op deze manier nauwkeurig de afgelegde afstand bij. Een goede mars heeft een vast tempo en geplande rustmomenten en zorgt ervoor dat je na afloop inzetbaar bent. Maak hiervoor een routeplan. Nou, eigenlijk is VTV'en heel simpel. Zet de ene voet voor de andere voet en hou een vast tempo aan. En zorg ervoor dat je niet afbreekt. Eten en drinken. Nou, drink regelmatig, niet te veel per keer, maar kleine beetjes, verspreid. Blijf gehydrateerd. Vul je ook je verloren elektrolyten aan, zoals suikers en zout. Eet verloren calorieën weer aan. Je kunt wel 5000 tot 6000 kilocalorieën verbranden met een mars van 50 kilometer. Nou, een erg belangrijke taak om dit ook daadwerkelijk te doen. Snackpacks maken helpt je om snel en makkelijk te blijven eten. Soms ontkom je er niet aan, en zeker niet met de langere afstanden, omgevingsafhankelijk ook, is dat het saai begint te worden. Nee, je bent er klaar mee, je vindt het niet meer leuk, de eerste pijntjes komen om de hoek kijken en ja, dat is toch een kwestie van op de tanden bijten en door. En het is gewoon een stukje discomfort wat erbij komt kijken. Nou, belangrijk hierin is wel dat je goed naar je lichaam luistert. Herken pijnlijke signalen, ja, bijvoorbeeld in je rug en in je knieën. Ga jezelf niet stuk lopen. Zet je sok bijvoorbeeld scheef, fix het dan meteen. Menig bloedblaar is begonnen door een kleinigheidje omdat je niet wou stoppen. Meu. Meu. Meu, meu, meu. Meu, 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 meu. Meu, meu, meu. Meu, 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 meu. Meu. Marsen, oftewel VTV'en, is een goede manier om in de outdoors te zijn en er is weinig voor nodig. Een goede voorbereiding en mindset is key. Als je iets hebt gefixt, dan geeft het een gevoel van trots. Ik ben in ieder geval trots op mezelf dat ik dit weer heb gefixt. Nou, het lijkt allemaal zo gemakkelijk van achter een scherm,
maar 50 kilometer is niet niks. Verbeterpijntjes zijn wel degelijk aanwezig nu. Nou, degenen die dit vaker hebben gedaan, die weten hoe het voelt. Als je nog niet weet hoe het voelt, beproef jezelf eens een keer op deze manier door middel van een goede opbouw. Nou, ben je wat gevorderder, dan zou ik willen zeggen, kijk ook eens naar mijn challenge, Me, Myself and I. Misschien is dat wel wat voor jou. De link vind je ook in de beschrijving van deze video. Nou, ik ga vanavond lekker met de beentjes omhoog. Ik hoop dat de informatie tussendoor jullie heeft geholpen of aanzet om er ook lekker op uit te gaan. Bedankt voor het kijken. Mooi.